It's Oonktime. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. We hebben weer een mooi programma voor jullie samengesteld. En we gaan zo meteen beginnen met het Engelke van Remung. Want dat is niemand minder dan Annegien Danser. Zij heeft het ontvangen van Klavertje 4. Daar gaan we alles over te weten te komen. En vervolgens gaan we praten met mensen van de SOCAS-boot. De SOCAS is een club en die vaart met mensen met een beperking op de Maasplassen. Ze hebben een nieuwe boot nodig en het goede nieuws is, hij is er bijna. Ja, en we sluiten af met niks minder dan het Limburg Festival. Mensen, van 11 tot 16 augustus is iedereen te gast in Limburg. Het wordt een heel groot, mooi programma. Ga vooral kijken en ga vooral daar zo meteen meemaken wat we daar allemaal te zien krijgen. Dit is Midden-Limburg op zondag. Onlangs is voor het eerst het Engelke van Remung uitgereikt. Door niemand minder dan Marianne Smitsmans. Zij is beschermvrouwe van Klavertje 4. En aan tafel zijn daarom aangeschoven Annegien Danser, want zij heeft het Engelke van Remung mogen ontvangen, haar partner en Carla, de voorzitter van Klavertje 4. Welkom alle drie. Dank je. We gaan eerst eens even naar Carla. Klavertje 4, vertel ons, wat is precies Klavertje 4 voor de kijkers die dat nog niet weten? Ja, heel in het kort, Carmen, Klavertje 4 is een wekelijkse brunch op zondag in Roermond uiteraard. En dat doen wij al op, even kijken, op deze locatie ruim een jaar, maar we doen in de totaliteit al ruim 3 jaar. En dat doen wij met ongeveer 12 vrijwilligers. En iedereen is welkom voor €2,50 per keer, per maaltijd. Ja. Gaan wij niet controleren. Maar het is hartstikke gezellig en we zitten sinds kort in de movement hier in Roermond. En als voorzitter zei je, wordt het tijd voor het Engelke van Remung. Ja, dat is eigenlijk toevallig zo verlopen, want wij hadden de Engel van Maastricht vorig jaar ontmoet op een ander event. En we waren er best wel van onder de indruk van haar presentatie en dergelijke. Misschien moet je even toelichten voor de mensen die het niet gezien hebben en die er niet bij waren. Hoe moet ik me het voorstellen? Ja, Engel van Maastricht is een jonge vrouw die kort gezegd ook positiviteit wil uitdragen. Als een soort engel inderdaad in het leven wil staan en dat ook wil delen met anderen uiteraard. En dat op haar manier, op haar eigen tijdse wijze ook naar voren wil brengen, zeg maar. En we hebben haar uitgenodigd bij Klavertje 4. Dat was al lang de planning. Maar gaandeweg vertelde Meta van Appenven van, maar is het niet leuk om dan ook een Engelke van Remung en die zijn er gegarandeerd te vinden. Die zijn er absoluut. Ja. En ja, toen zijn we gaan nadenken over hoe gaan we dat dan doen en wie dan en zo. En eigenlijk kwamen we al vrij snel bij Annegien terecht. Annegien die we al jaren kennen, sowieso als onze gast. Ik ken Annegien ook van Oor, waar wij allebei vrijwilligers waren. Dus zodoende toen heel veel hebben we intern wat criteria opgesteld, 11 criteria. En eigenlijk was het binnen 5 minuten geklonken. Die moest het worden. Ja, Annegien moest het worden. Ja. Annegien, gefeliciteerd. Ja. Dankjewel. Wat een verrassing. Ja. Heb je een idee waarom dat je het hebt ontvangen? Wat heb je allemaal gedaan? Kun je eens wat vertellen? Ja, ik heb altijd feitelijk voor anderen, want hij zegt altijd tegen mij, je moet ook eens voor jezelf zorgen. Oh ja, die term die ken ik, Die hoor ik ook al vaker, ja. En dat zegt hij zo vaak. Hij zegt, en dan dacht hij, zorg toch eens voor jezelf. Zeg maar, je komt alles tekort wat je hebt. Maar goed, nu heb je een mooie waardering gekregen. Ik begreep dat je onder meer tientallen jaren voor de reclassering hebt gewerkt als vrijwilliger. Ja. Het is wel een pittige vrijwilligersbaan, lijkt me. Ja, maar ik vond tot de gevangenis. Kijk, de gevangenis is een plek voor de vaders die wat gedaan hebben. Kijk, met de kinderen, die brengen ze daar naartoe. Maar die kinderen, die pakken ze niet bij zich. En dat heb ik helemaal veranderd. Het ging om de kinderen. Ja, en dat heb en wat ging je dan precies doen? Ja, dan ging ik gewoon daar naartoe en zeggen van luister eens, als jullie dat niet meer doen en je kinderen bij je houdt, als wij ze brengen, dan zul je er ook naar moeten kijken. En daar moet je ook mee omgaan.
En dan weten die kinderen nog niet op het laatst wie de vader is. Maar het was iets wat bij jou van binnenuit kwam, merk ik. Ja, dat is inderdaad. Maar ik heb ook 8 broers. En ik ben enigst meisje. Ja. Ja. Kan je een beetje toelichten? Ja, nou. Ja, wat ze zegt, ze heeft die dingen gedaan. En, Ja, we zijn alle gevangenissen in Nederland Ja, hebben wij weet ik af. bezocht eigenlijk Hebben we met altijd kinderen. gedaan. Voor jou was het 15 jaar geleden. Hè, En voor dat mij je- is het ongeveer 15 jaar geleden. En toen kwam je in een hele andere wereld En ik terecht, kwam kan ik in me een heel andere voorstellen. wereld terecht. Ja. Ik werd ook nog verliefd. Ja, mooi. En dan kom je uit en dan, ja, ik weet het nog heel goed herinneren. Een keer was ik uit huis gezet geworden. Ja. Ja, En toen zat ik bij Annegien op de bank. En toen zag Annegien op een gegeven moment tegen mij van, nou, het kan gebeuren wat er gebeuren wil. Zegt ze, maar ik ga eigenlijk naar de kerk. Ik zeg, in welke kerk dan? Dan zegt ze, de protestantse kerk. Ik zeg, ik heb ook ergens iets van Nederlands Ja. hervormd gehad of zoiets. Dus dan Ja. zal ik ook wel in die... ja. Nou, zodoende zijn we eigenlijk steeds dichter bij elkaar gekomen. Want ik heb jouw biografie natuurlijk een beetje gelezen. Het geloof speelt een belangrijke rol in jouw leven. Het idee van, je Nou moet ja. het niet alleen vertellen, maar je moet er ook echt iets mee Je doen. moet er ook iets voor doen. Iets goed doen voor een ander. Ja, tuurlijk. Ja. En dat vind ik heel normaal, vind ik dat. Ja. En dat zeg hij 100 keer. Hij zegt, maar kijk toch eens naar je eigen om. Hij zegt, wat kom jij nou tekort? En wat hebben ze nou gedaan dan? Want Henk, jij hebt, begrijp ik, ook een achtergrond bij het Leger des Heils in Ja. Maastricht. Ja, Dus 30 jaar bij dat het delen jullie eigenlijk, hè? Geloof en die sociale Juist. betrokkenheid. Inderdaad. Sociale betrokkenheid. Inderdaad. Ik heb, Ja, de betrokkenheid. En dat doen wij altijd. mijn werk is geweest Ja. om in de Bosstraat, in Ja. Roermond, Ja. of in Maastricht. In Maastricht. Dat was een huis was daar. En daar woonden allemaal mensen die dus door werkzaamheden en zo door het leger des Heils op een gegeven moment daar mochten wonen. Ja. En die heb ik begeleid, 30 jaar. Dus dat is jullie factor. En dan kom Ja. je inderdaad... Dat is mijn sociale Dat Ja. is een sector schoon. geweest. Ja, verbinding, ja. Dat zijn En zij dat wij had dan de altijd reclassering. verzorgen. Ja, Ja. dat is Ja, ook past maar dat is er weer wel een bij hele elkaar. andere wereld, de reclassering dan. Want Nee, jullie gingen de zijn gevangenissen in. dezelfde, Maar... dezelfde, Zit een want je beetje komt overlap dezelfde tussen. vaders. Ja. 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 Het is toch wel heel pittig. Hoe zaten jullie dan thuis op de bank? Want ja, jullie komen met allemaal zware verhalen thuis. Ja, Misschien wil ik wel eens tuurlijk. een beetje ontspannen. Maar ja, daar moet je zelf ook mee om kunnen gaan. Hè. En hoe doe je dat dan? Ja, proberen met elkaar te praten eroverheen. En dus, ja, en als je dan denkt dat je het niet kan doen, nog een paar dagen bewezen van, en dan moet je dan zeggen van, nou, ik kan van de week zou ik niet veel willen doen, zeg ik dan. Nou, en zo werd dat wel geregeld. altijd Maak bij het ons. bespreekbaar en je steunt elkaar een Ja. beetje. We steunen elkaar zeker. altijd. We hadden, En ja, nog, en ik zeg, heel bijzonder dat je dat met elkaar kunt delen vaak. ja, Ja. ja. Nou heeft Annegien die prijs gekregen, Henk. Ja, hoe ging dat? Werd je gebeld door Carla? Of want je hebt natuurlijk je mond moeten houden een tijdje. Nee, we hebben een tijdje en erop was daar ook een beetje een aanstuurder in, denk Partner ik. van Carla, ja. Ja. En die was er ook En een ook beetje de actieve aanstuurder in klavertje. Ja. en die had zoiets van... En toen heb ik gezegd van, als je een indruk van wilt krijgen van Annegien, Wat ze doet. dan is het beste als je bij ons thuis komt, als Annegien er eens een keer niet is of zo, weet je wel. Dan Ja. kunnen we dat wat meer socialiseren eigenlijk. Dat we een beetje Ja. meer gevoel geven. Ja. En zo is dat ook gegaan. Ja. En toen was het bijeenkomst bij Klavertje 4 een paar weken Ja. geleden. Ja. En, Ja. Ja. Nou, en ik Annegien heb een hele grote ding had ik gekregen. Ik heb hem in de tas. Oh ja. De oorkonde. De oorkonde. Ja. Oorkonde. Een hele mooie oorkonde heb ik gekregen. Ja, daar ben ik best wel trots op. een Dat uitgebreide... mag ook, zal want ik- dat is niet niks. Hm? En het mag ook zeker, want het is niet niks. Nee, Nee, en het is ook nog uniek, want het is de eerste van Ja. Roermond. ja. Maar het mooiste wat ik erbij vond is dat de voorwaarden waar iemand aan moet voldoen om een criteria. engeltje te Ja, zijn, ja. Ja. ja, die zijn nogal aardig wettig. Nou, dat vond ik eigenlijk ook. Want ze hebben dus een rijtje gemaakt en hebben ze dat precies ingevuld per onderdeel. Ja. Dus het is niet zo van, het leek wel een beetje of Carla dat net vertelde van Ja. nou, hup, het wordt Annegien. Maar zo Nee. was het dus niet. Nee. Staat Vertel het er heel Annegien, ja, of Ja. vertel Carla. Carla, Ja. waar moet ze allemaal aan Ja. voldoen? Dat zijn 11 criteria. Ik moet je zeggen, ik ken ze niet alle 11 uit Nee, mijn hoofd. snappen Dus we. ik ga nu gewoon even op mijn telefoon spieken. Even kijken. Dat is verbinding, zorgzaamheid,
vertrouwen en veiligheid, menselijkheid, menswaardigheid, impact, bescheidenheid, onzichtbare kracht, betrokkenheid bij Roermond en omgeving en duurzaamheid van de inzet. Dus het moet ook voor de langere tijd zijn. Mooi. Ja. Dus dat is heel wat. Ja, dat is heel wat. Ja. Een van de woorden die hier denk ik een beetje uitspringt is bescheidenheid. Want je bent denk ik niet iemand die de hele dag roept te toeteren, ik doe dit en ik doe dat. Nee, Dus dat is wel heel mooi. Dus, dat vind ik niet. en hoe voel je je nu je die prijs hebt gekregen? Nou, ik wist helemaal niet dat ik een prijs kreeg. Dus Het was een verrassing. Dat was een complete verrassing voor mij. Snap ik. Ja. En dan een hele mooie dingen zit er omheen. Prachtig is die ook. En de reacties van de mensen Ja, om jullie heen, zijn die er veel geweest? ja, Ja? er zijn er best veel. Ja, En wat zeiden ze dan? Dat engeltje. Ja, het Ja. engeltje. Ja, en ik ben het engeltje. Dus, Ja, mooi. Ja, Ja, waarom zeker. zie je? Ja. Ja. dus Als je door de jaren de mensen die geholpen zijn, of waar je voor klaar stond, heb je nog veel contact met mensen? ja, daar ga ik ook nog eens vaker mee om. Ja. Ja. En dan vraag ik hoe het met ze gaat. En ik ga vaak de gevangenis in en we halen de kinderen van de... Nu niet meer, hè? Nee, nu Toen, niet zoveel meer. toen haalden jullie die kinderen, ja? Wat Ja, deden daar ze hadden dan? we de kinderen thuis en dan brachten we die in de vader. Maar als hij niet die goed verzorgde, dat het bezig hield en die dan niet mee omging, ja, dan zei ik van ja, dat gaan we toch geen tweede keer Dan meer doen. heeft het geen zin. Ja, dat had geen zin. Ja. En dan moet je toch ook een beetje opletten, want we doen er voor wat. Ja, zeker. Want wat, En je dan- zegt we doen nog wel wat. Zijn jullie nu nog actief met vrijwilligerswerk? Nee, Op dit moment heb ik geen actieve verbintenis meer. Ja. Anagien ook niet. Genoeg gedaan en door al die jaren heen. Zeker. Ja. Ja. Dat zal het zeker. Bekroond met een mooie prijs. Ja. Ja. We hebben Ja, wel een hele mooie mooie. prijs ervoor gekregen. Dat is echt heel fijn. Ja. Fantastisch. Ja, het is jou met name, Ja. maar jullie ook gegund, beide. Oké. Absoluut. Nou, heel fijn dat jullie hier Ja. wilden komen om erover te vertellen. Hartelijk dank. Ja, Graag gedaan. Dank. En heel graag gedaan. En Carla. ik hoop dat er Ja. mensen zijn die daar ook meer naartoe kunnen gaan. ja, En die zeker. dat ook zo die willen doen. overpakken. Ja, die dat over Ja. willen pakken. Kijk, ik was 76. Ja, mooi. En dus niet alles... Eventjes 10 jaar erbij. dat nog. Nou, Carla, jullie als kunnen nog even voorzitter vooruit. van Klavertje 86. 4, gaan we dit nou vaker zien? Wat mij betreft wel, wat ons betreft Ja, hoor. wel. Want Dat het bleef is, hij, hè? ja, het is een hele mooie prijs en Annegien als eerste. En ja, goed, je ziet en jullie horen ook aan Annegien dat ze dat met trots draagt. Ja, zeker. Natuurlijk. Ja, En zeer terecht. gewaardeerd. En terecht. Ja. Mooi, dankjewel. Ja. Dankjewel voor Dank jullie jullie wel. verhaal. Dank je. Heel veel Dankjewel. graag Dat gedaan. heb ik graag gedaan. Ja, heel graag gedaan. SOCAS is een ontzettend leuke club van vrijwilligers die gaan varen op de Maasplassen met mensen met een beperking. Dat doen ze al een tijdje. En daarvoor zijn 2 gasten aangeschoven, Michel ten Hakken en Rian Overdevest. Hartelijk welkom. Ja, dank je. Kun je om te beginnen eens kort uitleggen hoe dat nou precies zit en hoe dat gekomen is, dat varen met mensen met een beperking? Dat is ontstaan vanuit een van de instellingen, die grote instellingen, Daalzicht in Heel. Dat heeft zich ontwikkeld, er zijn meerdere instellingen mee gaan doen. In principe had Daalzicht vroeger zelf een boot. En op een gegeven moment hebben ze gezegd, hey, dat is niet onze core business. Hè, Daalzicht, de instelling voor mensen met een beperking. En is dat verzelfstandigd. Want er waren een aantal schippers die zeiden, ja, Daalzicht, je kunt hier niet mee stoppen, want dit is zo mooi, we maken zoveel mensen blij. Dus toen is de zaak verzelfstandigd, dat is in 2019. En sindsdien varen we als een stichting met 2 schepen en 35 tot 40 vrijwilligers. Varen we over de Maasplassen met mensen met een beperking. Een heel succesvol project, maar op een gegeven moment dreigde er een kink in de kabel te komen, want er was wat met de boot. Die was Ja. niet meer goed genoeg. Nee, precies. We hebben 2 boten en 1 boot die krijg je denk ik nooit kapot. En de ander die is... ik kan niet te hard op zeggen dat hij aan zinken toe is, want dan durft niemand er meer op. En dan moet nog even kijken wel opgevaren, mensen met dit programma, worden. Michel. Maar het is wel zo dat die had zoveel onderhoud nodig, dat we dachten van jongens, in 6 jaar tijd gaan we kosten zoveel water. aan onderhoud betalen. Dan kunnen we beter gaan sparen voor een nieuwe boot.
Daar werd erg tegen aangehikt, maar op een gegeven moment hebben we de kogel door de kerk geduwd en hebben we gezegd, jongens, we gaan voor een nieuwe boot. En zijn toen geld gaan inzamelen voor een nieuwe boot. Want aanvankelijk was het idee, met €30.000, daar komen we er wel. Ja, want wij dachten van, er moet toch ergens in Nederland iets drijven, wat wij met een klein beetje knutselen om kunnen bouwen tot een boot waar we weer op kunnen varen. Maar dat bleek niet het geval, want we hebben toch wel een paar eisen. We moeten een grote vlakke vloer hebben, hè. De boot moet rolstoel toegankelijk zijn. En dat is er dan niet, dan moet dat omgebouwd worden. En daarmee werd het meteen al een stuk En duurder. hoeveel mensen moeten er op zo'n boot passen? Maximaal 12 passagiers, waarvan maximaal 4 rolstoelen tegelijk. En dan gaat er nog een schipper mee. En wat voor kostenpraatje kijk je daar nu tegenaan? De boot zoals die nu gebouwd gaat worden, of we zijn hem inmiddels aan het bouwen, kost €100.000. En dan hebben we gaan voor dat was ook al een wens, meer duurzaamheid. Dus we gaan voor een elektrische boot. Als je gelijk voor de toekomst eigenlijk klaar bent en nog jarenlang moet blijven varen. En ook heel prettig voor de cliënten. Het is dan daarmee een fluisterboot. Hè? En inderdaad toekomstbestendig. En we dachten stiekem ook, duurzaam is wel een beetje in. Misschien maakt het dat wel makkelijker ook om bepaalde potjes te genereren. Ja, kan me voorstellen. Ja. Rian, jullie zijn dus een actie gestart om geld in te zamelen. Afhankelijk voor het kleinere bedrag, nu voor het grotere bedrag. Ja. En onlangs hebben jullie een ontzettende meevallen gekregen. Ja, we zagen een van onze schippers die had gezien dat de ANWB elk jaar een actie hield om geld uit te reiken aan het beste idee. En toen ben ik dat gaan lezen en ik denk, nou daar passen wij prima in. Dus ik heb een stukje geschreven voor de ANWB. Een beetje naar de doelgroep natuurlijk en naar hoe de jury zou gaan kijken. En dan komt het moment dat je denkt van maken we kans. En op de dag dat er gestemd moet worden, dan iedereen mobiliseren om te stemmen op het beste idee. Ja. Maar dan weet je nog niet wat eruit komt. En dan ga je het s'avonds nog eens een keer lezen en denk je, ja, het had misschien dat beter gemoeten. Had ik dit zinnetje anders moeten schrijven en er kan maar meer geld binnen. Ja, en toen zaten we bij de laatste 3. Dat was natuurlijk al heel fijn om te horen. Ja. En die laatste 3, dan wordt het een soort jurybeslissing welk idee het beste bij de ANWB past. En dat zijn wij geworden. Ja, fantastisch. Dan gaat toch wel een champagnefles open op dat moment, of niet dan? Nee, die gaan we straks tegen de nieuwe boot aangooien. Ja, maar toen jullie te horen kregen. Ja, nee, fantastisch. Natuurlijk een schitterend bedrag wat we in één klap welk bedrag hebben we het dan over? Nou, is €10.000. Ja. Dus dat is toch mooi. Plus dat het bedrag is mooi, maar we waren toch ook wel trots. Er zijn, ik geloof, 459 ideeën aangedragen of waren projecten aan de ANWB. En per provincie is er eentje uitgekozen. Dus we horen bij de 12 uitverkorenen. En dat is ook een fantastische stimulans voor de vrijwilligers natuurlijk. Ja, vorige week hadden we dan de overdracht van de cheque en daar waren de meeste van onze vrijwilligers ook bij. Plus een aantal cliënten, dus dat was ook erg leuk. Ja, mooi. En hoe ziet nou de toekomst eruit? Want is het aftellen tot de ton binnen is? Of? De toekomst is denk ik meer van de naam SOCAS, die is eigenlijk bij de cliënten bekend. Die zeggen, SOCAS, wat leuk, gaan we varen. Maar in het maatschappelijk verkeer, gewoon in Roermond. Dus op straat vraagt niemand... SOCAS, raar, wat is dat? En wat gaan jullie daaraan doen? Wij hopen wat meer naamsbekendheid te creëren. Hier zitten. Ja. En niet zozeer de naam, want het is een makkelijke naam, maar eigenlijk meer de bekendheid dat ook andere mensen die hier misschien van kunnen profiteren, daar gebruik van gaan maken. Maar het staat voor Stichting Ondersteuning Culturele Activiteiten samen met en voor mensen met een beperking. Ja. Zo, dat moet ik wel even oplezen. Ja. Dat heeft even geduurd voordat we die zelf konden onthouden. Ja. En het toenmalige bestuur heeft daarvoor gekozen. En we hebben er wel eens over gehad, moet je dat veranderen. Maar de naam SOCAS is bekend bij de stichtingen. Dus ik denk dat je het zo moet houden. Ja. Dat was dus het onderdeel bij Daalzicht, wat zo heette. En wat Rian zegt, we hebben naamsbekendheid binnen de hele doelgroep. Toen hebben we besloten van laten we die naam nou maar houden. We kijken niet zoveel naar wat eronder staat, maar gewoon SOCAS, dat is bekend. Staat ook mega groot op onze 2 bootjes. Maar even terug naar de geldinzamelingsactie. Hoe ver zijn jullie nu van die ton verwijderd?
Nou, de laatste €5.000 wachten we nog op, zullen we maar zeggen. Er kan nog wat fout gaan, want je weet nog niet helemaal... Er kan iets misgaan met de afbouw van de boot, hè? Een stukje onvoorzien. We hebben een aantal toezeggingen. Het is pas echt geld als het op je rekening staat, hè? Dus, maar tussen de €5.000 en €10.000, dan... En als je kijkt naar de termijn, wanneer kan de nieuwe SOCAS-boot gaan varen? Met een maand. Met een maand al? Ja, dat verwachten we wel. De bedoeling dat die eind augustus officieel in gebruik genomen gaat worden. Ja. Prachtig. Oké. Ze zijn hem dus nu aan het bouwen en morgen hij wordt in Groningen gebouwd. Wat je verhaalt is goedkoop, zullen we maar zeggen in dit geval. En goed? En goed. Dus we gaan morgen nog een keer kijken, punten op de i zetten voor de afbouw. En dan hopen we inderdaad dat we over een maand met de eerste cliënten er mee kunnen gaan varen. Ja, Oké. Daar kijkt iedereen naar uit natuurlijk. zeker. Ja. En hoe praten ze daarover? Of delen ze dingen op de socials Nee. van de nieuwe boot komt eraan? Nee, want onze cliënten die begrijpen dat niet helemaal. Nee, die begrijpen De dat niet. boottocht is al mooi. Maar voor de schippers is het wel een fantastische stimulans. Ja. Want hoe lang gaat zo'n boot mee? Dat is natuurlijk voor de toekomst. We hopen een jaar of 40. Dat bedoel ik. Ja. Daar kan je toch heel veel mensen blij mee maken. Ja, we varen voor ongeveer 3000 mensen per jaar. Oké. En er kunnen er nog meer bij, want we varen 3 keer op een dag en in principe 7 dagen in de week. Zo. De tochten zijn relatief kort, hè, want onze doelgroep na 2 uur is het voldoende. We hebben geen probleem om, dat is heel zeldzaam, geen probleem om vrijwilligers te vinden. Want er zijn toch veel mensen die het leuk vinden ook om te varen. Ja. En het geeft fantastisch veel voldoening als je weer die mensen, je maakt ze altijd blij met een vaartocht. Ja. Dus ja, dat is heel leuk. Ja, dus sowieso varen natuurlijk ontzettend leuk. Hè? Ja. Lekker eruit, de wijdte, de zon, het weer. Ja. Hebben jullie al een naam voor de nieuwe boot? Nee, die hebben we nog niet. We hebben een soort van prijsvraag uitstaan. Schippers, cliënten, iedereen mag naamsideeën aandragen. En uiteindelijk zal het bestuur eentje kiezen. We hopen dat het een korte naam wordt die lekker allitereert met de klepper. Oké. Ja, de handbreedte klepper. Ja. Deze was de flipper en klepper, dat klonk lekker samen. Dus nou moet het klepper en... Ja, oké. Nou, we laten ons verrassen. In ieder geval heel goed nieuws om te horen dat jullie bijna daar zijn. Dat die over een maand waarschijnlijk in gebruik wordt genomen. Ja. Heel veel plezier ermee, ook met de cliënten. En dank voor jullie komst. En succes met de laatste paar €1000 binnenhalen. Dankjewel. Jullie bedankt voor de aandacht die je eraan willen geven. Ja. En jullie zijn uitgenodigd om bij de doop aanwezig te zijn. Nou, graag. Houd ons op de locatie. hoogte. Ja. Oké, dankjewel. Dankjewel. Ja, de hele zomer is altijd van alles te beleven. Van 11 tot en met 16 augustus is het Limburg Festival. Maar ook in Roermond zal het bruisen en daarover gaan ze alles vertellen. Ze zijn hier aanwezig, Francis en Boy, welkom. Dank je. Hallo, welkom. Het Limburg Festival, zakelijk directeur van productie en van het Limburg Festival. Nou, dat moet toch wel helemaal het toppunt zijn om het te mogen organiseren, of niet dan, of mee te mogen maken. Ja, dat is een mooie job. Ja, Hoe lang doe je dit klopt. Productie doe ik al 2 jaren en het zakelijke stukje doe ik sinds dit jaar. Oké. Ja. En als je dan met die productie gaat, dat is nogal een productie. Het is nogal een productie, ja, klopt. We hebben 7 gemeentes, we hebben 52 voorstellingen, waarvan een aantal programmaconcepten, dus een wandeltocht en een fietstocht. En de fietstochten die zijn heel bekend, dat zijn er 3 in Roerdalen, in Nederweert-Weert en in Leeudaal. Natuurlijk theater. Natuurlijk theater heet dat inderdaad. Dan hebben we Coole Cupjes, dat is een wandeling met jonge makers. Mooi. Voorstelling van jonge makers. En dan hebben we een nieuw concept, dat is Rondje Pontje Opera. En dat gaat over 2 nieuwe gemeentes zelfs nog. De gemeente Bezel en de gemeente Peel en Maas. En de oude gemeente, de gemeente Leeudaal. En ik noem oud, omdat we dus 7 subsidierende gemeentes hebben. Pontje Pontje heeft natuurlijk met het... Precies, dat wordt een hartstikke mooie tocht. We staat beginnen in Neer. Een voorstelling Pontje nemen naar Bezel. Ja. Voorstelling Pontje nemen naar Kessel.
En vanuit Kessel weer naar neer. Dus dat wordt dan Fantastisch. aan de Maas. En dan zie je dus op elke plek, er zijn 4 optredens in totaal, en dan zie je een vrouwelijk opera-personage. Want het thema dit jaar is Ode aan de Vrouw. Dus dat zit in alle programma-onderdelen. Werken Komt er bijna naar alleen voren. maar met vrouwelijke makers of met makers die wel man zijn, maar de vrouw centraal stellen en daar letterlijk een ode aan brengen. Ja. Mooi. Maar we vroegen net al even hoe lang Francis het doet. Boy, hoe gaat dat voor jou? Want, hoe lang zit je op deze stuk? Ja, ook 1,5 jaar. Ja, ik heb de grote schoenen van Jan Klompen, of eigenlijk vullen wij die samen, de schoenen van Jan Klompen, want die deed bijna alles. Legendarische maat. Ja, absoluut, zeker. En nee, het is heel leuk om het in zijn traditie voor te zetten, maar ook weer nieuwe dingen eraan te Ja. verbinden. Dus we respecteren heel erg wat het was. De intimiteit van het festival, de mooie locaties, de enorme fijne gemeenschap van vrijwilligers. En we brengen ook wat nieuwe elementen in. Dus die thema's, dat zo'n heel festival een thema heeft, is bijvoorbeeld nieuw. En we hebben, hoe noemen we dat? Nieuwe wijn en oude wijn en nieuwe zakken. Maar dan op een positieve manier. De gekleurde stad komt terug naar Roermond. En Ja, was kan je een- dat eens uitleggen? Wat is Ja, de gekleurde stad? Nou, dat was een heel populair onderdeel in Roermond, heb ik begrepen. Ja, want toen klopt. deed ik nog niet mee. Maar dat was het straattheater in het belangrijkste plein in het centrum hier. En dat komt terug. Want Voor de duidelijkheid, een aantal voorstellingen, daar moet je een kaartje verkopen. Die zijn Ja. betaald. Dus, maar dit is eigenlijk helemaal Een open. gekleurde stad is helemaal gratis. En ik weet niet, het is een aantal jaar geleden, of sommige mensen zullen het misschien nog weten, de hitserie Carnivale, over een beetje zo'n 19e eeuw circus. Die sfeer willen we weer een beetje terugbrengen. Dus je komt in een kraampje, of in zo'n tentje, zo'n mooi vormgegeven tentje. En er is bijvoorbeeld een meisje wat helemaal kan verdwijnen in een vissenkom. Oh. Of in een ander tentje zie je een meisje wat kan leviteren, wat kan zweven. En waar we heel erg naar uitkijken, we hebben hier op het Kloosterwandplein is een acrobatiek act met een op hol geslagen heftruc en acrobaten. Dus dat wordt ook heel spectaculair. Ja, ja. zeker. Ja. Ja, want je moet nogal ergens naartoe om dat programma samen te stellen, of niet? Zeker, ja. Om het samen te stellen rijden we sowieso het hele land door. Het is heel fijn dat ik Francis heb hier naast Ja. me, want die kent het lokaal natuurlijk. Dus die geeft ook veel lokale... want we blijven natuurlijk wel het Limburg Festival. We hebben veel landelijke en bekende en grote artiesten ook staan. Maar we blijven die connectie houden met Een aantal Limburgse met Limburg. makers. Ja, daar heb jij Ja. een paar mooie voorbeelden van. Absoluut. Ja, daar heb ik een mooie voorbeeld van. 2 mooie voorbeelden. Een daarvan is een voorstelling van Sjaak Korsten uit Bezel. Een Ja. bekend muzikant, drummer, Ja. dichter, kunstenaar. Uit Bezel dus. En hij heeft een hele mooie voorstelling gemaakt rondom zijn liefdesleven. En dat verwoordt hij in gedichten en in prachtige muziek erbij. En dat is ook gerelateerd aan het thema. neem Ja. ik aan. Absoluut Ja. gerelateerd aan het thema. En hij heeft ook 2 hele goede muzikanten heeft hij bij zich. Hij schept een prachtige sferische omgeving waar je als publiek in wegzakt in principe. En die voorstelling vindt plaats in Kasteel Friemersom in Sint-Odiliënberg. Prachtige locatie. Ja. En Je kunt er een beetje dronken worden ook, Je als kunt je er een wil. beetje dronken worden, want we hebben er ook een arrangement aan gekoppeld. Kijk. Je kunt het met en zonder arrangement boeken. Het arrangement is met een wijnproeverij van Deel Gaderberg. Een wijnboer uit de streek. En een landgoedwandeling. Die wordt verzorgd door Joyce Hendricks van het bedrijf Bijzonder. Ja. Dus het is een bijzonder gebeuren. De voorstelling heet Dancing Now van Sjaak Korsten. Oké, en 14 die andere augustus. voorstelling waar je ons lekker voor hebt gemaakt? Ja, die andere voorstelling is met Linda Smeets. Linda Smeets, inderdaad. Ik was even de achternaam kwijt. En Leonardus Cornelius, die is bekend van tv bij Singer-Songwriters. En hij noemt zich Cas. En Linda en Cas hebben samen gezeten en een reeks duetten in het Limburgs gemaakt. En die gaan ze ten gehore brengen in de kerk in Buggenum op 16 augustus, als ik het Ja. goed heb. Dus En dat is wordt een een slot, voorstelling van het Limburg Festival. slotconcert eigenlijk. En Linda Smeets van Rowenhersen. Ja, onder andere. Ja. Want En ze waar heeft laat- openen het, de 11e? Ja, bij de statie in Zwalmen. Ah, Prachtig. ja. Prachtig. Want wat gaan we daar meemaken? Ja, wat gaan we dan meemaken? Ja, dat kan Boy eigenlijk beter Nou ja, we vertellen. hebben stage in Zwalmen, die hebben daar van die grote oude stationstrappen, hè, ze staan daar nog. En dat wordt de tribune voor de openingsspektakel. En dan hebben we Nieuwe Helden uit Roermond gaan daar iets doen. Een woordje natuurlijk van de burgemeester van Roermond. Maar we hebben daar ook La Piratesse. En La Piratesse is eigenlijk, dat is eigenlijk bijna niet te omschrijven. Het is
punk, het is spoken word, het is heel opzwepende, het is echt hele goede muziek. En ja, het is een feministische punk-rock band, zou je kunnen zeggen. Maar heel kleurrijk, met geweldige kostuums, echt kunstwerken. Dus om de 5 minuten heeft ze echt een beetje van die Lady Gaga-achtige kostuums aan. Mooi. Dus ja, dat gaat wel echt een spektakel worden. Ja, daar hebben we heel veel zin in. Je hebt een heel mooi programma samengesteld dit jaar. Een paar dingen wil ik er toch uitlichten. 14 augustus Nienke Laverman die treedt op. Friese zangeres die een heel eigen weg is ingeslagen een paar jaar geleden. Ja. Zij was een van de hits van Oerol afgelopen jaar ook. Dat is een concert die gaan we doen in de Sint-Servaas-kapel in Nunum. Dus ook echt in het bos. Het heet ook Concert in het Bos. Ze gebruikt ook liedjes uit die voorstelling van Oerol. Ja. En zij heeft teksten die zijn deels in het Fries, deels in het Engels. En zij haalt haar inspiratie uit nomadische oude culturen eigenlijk. Die in harmonie leefden met de natuur. En ze gebruikt ook heel veel natuurgeluiden. Het is wel een waar je heel snel bij moet zijn, want het is al bijna uitverkocht. Die is echt razend populair, maar het is ook echt fantastische muziek. Ja, het is echt iets unieks. Ja, echt een topact. Een andere topact die ik zag was van Wart. Wart. Misschien kun je dat even toelichten. Ja. Want ja, dat is... dans, maar dan aan alle kanten raakt iets. Dat is explosieve dansperformance. Ja, Anne van den Broek is een van de beste choreografen, een van de beste dansmakers van West-Europa, beroemdste dansmakers. En een van haar beroemdste voorstellingen is Cotelet. En die gaat over het vrouwelijk verlangen. En ja, wat je daar ziet, heb je echt bijna nog nooit gezien. Dat zijn echt dansers die putten zichzelf bijna tot het maximale. Ze laten een soort breekpunt zien tussen angst en verlangen. Tussen daar waar je je drift wil beheersen en dat niet meer kunt inhouden. Maar dat verbeeldt zij in een soort bewegingstaal. Die echt fenomenaal is. Dus niet voor niks is daar ook een Hollywood film over gemaakt. Dus er is ooit een aantal jaar geleden door Janine Dijkmeijer, die heeft het volgens mij geproduceerd van het Parkstad Limburg Theaters overigens. Maar die is in Hollywood echt, en er kwamen echt Tom Cruise en alles zijn er bij de première. Ik heb een voorstukje gezien, een filmpje, en het is zo lijfelijk, zo expressief, zo ritmisch, zo... Ja, ik weet niet. Het is ongelooflijk hoe het ten diepste kan raken. Ja, daar zijn we heel blij mee dat we die in the house hebben. In the house. Nog een andere, dat is prinses Isatu Hassan Banguri, als ik het goed uitspreek. Ja, wat is dat? Nou ja, daar zoek ik nog steeds woorden voor. Ik heb haar gezien via Zuid. Hè. Dat is een makers voor jonge artiesten in Maastricht. En zij laat een voorstukje zien van een voorstelling van 20 of 25 minuten van een voorstelling die een paar weken later op Cultura Nova in première gaat. Heerlijk. Nou, en ja, zij komt uit Sierra Leone en zij heeft in 2024 de Theodore gewonnen voor beste actrice van dat seizoen, beste acteursprestatie van dat seizoen. Nou, en als je haar ook maar 1 minuut ziet, dan snap je waarom. Want zij doet iets, het is bijna een soort... Ja, voodoo-ritueel of een soort... Het heeft iets psychedelisch, maar het is heel muzikaal. Het is een soort explosie van... Het knettert eruit. Het gaat over identiteit, over verandering, over dwang, over meebewegen. Het is zo ontzettend poëtisch en krachtig. Bijna alsof je echt soort naar de kern van de ziel gaat. Ja. Dat gevoel. En het swingt. Het is heel duister, maar ook heel krachtig. En dat staat dus in Club Kazerne. En Club Kazerne is KLUP, Club Kazerne. En dat is een nieuw onderdeel in Weert, in het kazerneterrein. De Van Hoorn kazerne daar. En daar maak je een route langs 3 jonge gezelschappen, jonge makers, die daar iets laten zien. Dan heb je ook een voorstelling over Pandora. Je weet wel, die vrouw die al die ellende veroorzaakt heeft. Die doos te openen. Maar er zijn 2 jonge makers die vroegen zich af, hoe gaat het eigenlijk met Pandora zelf? Want dat lijkt me nogal wat als je alle... ellende van de wereld die je schoenen geschoven krijgt. Dus, Ja, jullie moeten toch wel trots zijn als ik dit allemaal hoor, wat jullie voor elkaar hebben gekregen om dit bij elkaar in... Zeker weten. Toch? Zeker. Het is niet niks. Nee, het is niet niks. En iedere keer ook grote schoenen om te vullen natuurlijk, maar ik denk wel dat die heel goed gevuld worden. Ja, zeker. Ja, weet je, het is gewoon heel... We mogen denk ik ook gewoon veel trotser zijn. Ik kom dan zelf niet uit Limburg, deze jonge dame hier naast mij wel. Ja. Maar ik denk dat Limburg wel echt heel erg trots mag zijn. Want ik denk dat er echt het eerste festival wat zo dicht op de huid, zo mooi samenwerken met de locatie... werkt het dus Oerol op Terschelling. Maar eigenlijk, wij hebben ook zoiets. En voorbij Helmond
Ja. weet nauwelijks iemand dat. Dus ik denk dat we ook wel... We moeten het meer op de kaart Nou, zetten. We moeten het meer naar buiten brengen. We mogen de schoenen van zeker. Jan vullen, maar we mogen ook wel grotere schoenen We aantrekken. mogen ook grotere schoenen aandoen, ja. Of schoenen met puntjes eraan. Met puntjes eraan. Ja. Want de locaties die wij bevolken met de voorstellingen zijn ook allemaal top. En Ja. we vinden bereidwilligheid overal. En dat is prachtig. Het Limburg Festival aan zich, de naam is misschien wat minder goed bekend. Maar daar waar we komen om te vragen of we een voorstelling mogen plaatsen, vinden we eigenlijk altijd bereidwilligheid. Dus dat is top. En zo strooien wij de naam Limburg Festival steeds verder. Even ter Ja, zeker. afsluiting, als jullie naar de toekomst kijken van dat Limburg Festival, jullie zitten allebei aan het roer. Waar gaan we naartoe? Ja, dan nog meer moois en nog meer leuks. Misschien een kleine Groter, uitbreiding. divers. Ja. Kleine uitbreiding, misschien de randjes opzoeken van het gebied. Ja, Ja. een beetje de En rest dat van hebben we Limburg, al een een stukje beetje bezig. Brabant in. Ja. Ja, misschien een stukje België zelfs. Stukje Een stukje België, Duitsland zitten we al met Wassenberg, Ja. maar vooral ook die thema's. Wat echt veranderd is dat we meer een verhaal vertellen. Dus nu is het ode aan de vrouw, volgend jaar is het ode aan de vrijheid. Nou, ik denk heel erg relevant met hoe we onder druk staan. Dus dan vragen we echt makers om iets te brengen over populisme, of over democratie, over mensenrechten. En het jaar daarna is het ode aan Europa. En dan willen we eigenlijk onze vleugels nog net iets internationaler gaan uitslaan. Oké, Mooie nou, ambities. Ja. Fantastisch. grote plan. Mooi Ja. is te vertellen wellicht dat we volgend jaar 45 jaar bestaan. Dus daar gaan we natuurlijk ook wel Dus dan een wordt het speciaal puntje een aangeven. extra knaller. Zeker. Ja. Super. Zeker. Nou, prachtig programma. Heel fijn dat jullie hierover wilden komen vertellen. We zullen de link even bij de socials vermelden, zodat iedereen voor het geval er nog kaarten zijn, nog kaarten kan Zeker. komen. Voor Nienke Laverman moet je opschieten. Oké, nou dan Heel veel succes. daarvan acte. Dank Dankjewel. voor jullie komst. Dankjewel. Dankjewel. Ja, beste kijkers, dit was Midden Limburg op zondag. Dank voor het kijken. Dank aan de gasten hier in de studio. En heb jij nou iets moois te melden? Een mooi evenement? Heb je iets meegemaakt? Of gaat er nog iets moois gebeuren? Laat het ons vooral weten. En dan ben jij wellicht de volgende keer bij ons te gast. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.